Ah, pak de softbox. Holy shit. Oeh, oh, oh. Bijna gevallen. Bijna gevallen. Holy shit. What the fuck? Oké. Alsjeblieft blijf staan. Nice. Zo blijven. Nice. Zo. Ja, op die manier. Ja. Nog is een Vandaag is het nog eens tijd voor een verhaaltje over mijn privéleven, want jullie kijken op verhalen over mijn privéleven. En dit verhaal is wel heel speciaal. Het is iets wat ik normaal nooit aan jullie wou zeggen, maar nu dacht ik van, oh. Ik ken jullie al redelijk lang, jullie supporten mij onder elke video. Dus zeker weer dat duimpje omhoog op deze video. 1000 likes zou fucking awesome zijn, dan weet ik dat ik dit meer kan doen. Ik ben Acid en ik zou zeggen, drop zeker een commentje wat jij ervan vindt. Ik ben er niet trots op, maar toch. Het is een lang verhaal, ik ga het proberen zo kort mogelijk te vertellen. Ik ben Acid en ik zou zeggen, jongens, let's go. Waarover gaat deze video? Inderdaad, je hebt het geraden, je hebt de thumbnail gezien. Dronken zijn en alcohol. Ik ben 16, mag legaal bier drinken. Ik mag alles drinken onder de 15% alcohol. Maar daar gaan we het vandaag niet over hebben. We gaan het vandaag hebben over mijn allereerste keer wasted. Jullie mogen weten, mijn eerste keer wasted was ook mijn laatste keer wasted. Voor de mensen die niet weten wat wasted is, betekent echt gewoon met de grond gelijk weggemaakt door alcohol. Het is net geen jaar geleden, het was in november vorig jaar denk ik. Wat ik vertel zijn dingen die ik heb gehoord, want zelf weet ik er niet meer zoveel van. Maar ik weet er wel nog dingen van. Ik zweer op alles wat ik heb, er is geen bullshit, er is echt gebeurd. Ik was 15, er was een feestje van onze school, het noemde Amazon. Het was dus een feestje, jungle team, overal palmbomen en shit like that. Ik voelde me echt de guy en ik zei tegen iedereen, tegen mijn vrienden van, hey, de pre-party is in mijn huis. Dus zorg allemaal dat er fucking veel drank is. Vodka, alles wat we niet mogen drinken. Zorg dat dat allemaal bij mijn huis is. Ik ga zorgen voor Red Bull, fruitsap, dat we lekker kunnen mengen. Wat was er gebeurd? Iedereen was naar mijn huis gekomen. En we waren hier maar een stuk of 20. Ik had dat nooit gedacht. En iedereen had één fles mee. Één fles sterke drank. Een fles Eristof. Een fles... Wat dan allemaal? Allemaal... fucking drank mee. Nu, iedereen zat gewoon sfeer in mijn woonkamer. We zaten allemaal rond elkaar een beetje chill aan het praten. Tot ik ineens dacht van, dit is mijn pre-party. Ik ga hier eens gek doen. Ik ga hier even tonen hoe goed ik ben. Ik ga allerlei dingen door elkaar mengen. Ik nam de fles Passoa, deed een heel klein beetje Passoa. Nam de fles Eristof, pure vodka, dus dat is 40 en zoveel procent. Deed daar ook een hele scheut van. Nam Red Bull, draaide dat er ook door. Nam dan nog een beetje Trojka, deed dat er ook bij. Het was een mengeling van allemaal alcohol. En dan, alsof het nog niet genoeg was, deed ik er op het einde gewoon nog fruitsap bij. Om er toch nog een lekker smaakje aan te geven. En ik ging het atten. Dus wat betekent dat? Ik nam dat glas, waar alles is dat wat we hadden. En ik sloeg het in één keer achterover. Ik dacht dat dat fucked up ging zijn. Maar dat was niet zo. Ik dronk het. En ik stond daar gewoon van, holy shit, ik heb het gedaan. Fucking nice. Toen kwam het. Mensen, beroepsdruk is niet goed. Toen ging ik naar mijn keukentafel. Ik nam een fles vodka, Trojka. Of nee, wat was het? Ja, het was... het was een roze fles Trojka die iemand mee had voor de prank. En dat is roze vodka. Dat is erg chemische vodka. En ik nam die vast en die was nog niet open gedaan. En ik zeg tegen iedereen, wat is dit? Gaan we dit terug mee naar huis nemen? En een van mijn vrienden dacht de funny guy te zijn en hij begint. We staan daar en je moet het zo voor je zien. Er was een grote kring van mensen en ik stond in het midden met die fles te vragen van wie is dit? Die ene vriend van mij begint ineens, een heel die groep, gewoon fucking luid. Atje. En ineens, een paar seconden later, zat iedereen daar atje te roepen aan mij. En ik stond daar nog altijd met die fles Trojka. En iedereen zei tegen mij atje. Dus ik dacht, oh fuck it. Draai die fles open en ik begin gewoon van die 75 centiliter fles vodka te drinken. Het boeide me niet hoeveel pijn ik had in mijn keel. Ik bleef drinken, want iedereen bleef schreeuwen atje. Toen er nog zoveel van de boord zat, voelde ik dat ik niet meer verder kon. Dus ik stopte, zette die fles neer en ik dacht van, holy shit. Er zat nog in, dus ik heb hem niet volledig gehad. Een vriend van mij nam die fles, deed het laatste slokje en iedereen begon te klappen voor hem. Ik dacht, holy shit, ik kan goed tegen alcohol. Ik voel nog niks. Het ergste was... we moesten nog naar het echte feestje gaan, want dit was nog maar de pre-party. Dus ik ben blij als ik ben, gewoon alles opruimen thuis. Ik voelde wel al een beetje dat ik een beetje tipsy aan het worden was in mijn hoofd. Alles wegzetten, zorgen dat mijn mama niks vond. Alles opkuisen, alles weg. En dan gaan we vertrekken naar het feestje. Onderweg naar het feest ging het al pittig fout. Want ik kon niet meer zo recht rijden met mijn fiets. Maar oké, het ging nog, we zijn aangekomen op het feestje. We gingen naar beneden en... ja, toen we beneden waren, toen we echt in de zaal van het feest waren, werd ik nog eens getrakteerd op een Bacardi cola. Die heb ik ook gewoon achterover geslaan, omdat ik dacht van, oh fuck this shit. En
toen kreeg ik de terugslag. Elke vodka die ik had gedronken, alles wat ik had gemengd, was erin gegaan als een colaatje. Ik voelde niks van alcohol. Ik dacht dat ik er tegen kon. En vanaf dat ik stopte met drinken, boom, alle lichten uit in mijn hoofd. En ik heb volgens mensen fucking veel subwoofers van de muren geslaan. Ik ben een paar keer op de grond gevallen. Ik ben op mijn fiets proberen te kruipen om terug naar huis te gaan. Maar dat is mislukt. En ik heb eigenlijk een domino veroorzaakt van alle fietsen die daar stonden. Ik ben uitgegleden op straat over kots van iemand anders. En dan heb ik me tegen de muur gezet. Zijn er mensen naar me gekomen en hebben gevraagd wat er was. Daar heb ik overgegeven. Hebben ze mijn ouders gebeld. Zijn mijn ouders me komen halen. Ben ik naar huis gebracht en heb ik hier één dag heb ik hier een volledige dag in mijn bed gelegen. En heb ik een emmer onder gekotst. Ja, begin niet aan alcohol. Sinds die dag is mijn mind echt gechanged. Sinds die dag ben ik echt gestopt met mengen. Ben ik gestopt met veel. Ja, ben ik gewoon gestopt in het algemeen met sterke drank. Ben ik echt gaan opletten wat ik deed. Sinds die dag ben ik eigenlijk nooit meer echt naar een feestje geweest. Of ja, eigenlijk wel, maar niet meer zo echt met de intentie van zo wasted te gaan. Dronken zijn is niet cool. Dronken zijn is niet leuk. Dus het is fucked up. En de dag erna is nog erger. Het is pas de dag erna dat je beseft hoe fucked, hoe dom dat je was om het te doen. Ik denk dat ik wel lang genoeg heb gepraat hierover. Jullie weten nu ook, ja, elke domme dingen. Ik ook wel eens doe in mijn privéleven. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik ben Exit. En ik zou zeggen, bedankt om te kijken naar deze video. Vond jij het nu leuk? Smash dan zeker even dat likeje. Laat in de comments weten wat jij hiervan vond. Ik weet het. Het is fucking marginaal. Het is fucking dom. Het is echt, ja, gewoon echt iets fucking nutteloos. Ik heb er een wijze les uitgeleerd en ik denk dat dat het belangrijkste is. Ik sta hier nog, er is niks gebeurd met mij. Ik heb niks gebroken. Ik leef nog. Dus er is die avond niks echt verkeerd gebeurd met mij. Ik ben Exit en ik zou zeggen, tot de volgende keer. Adios, bitches.